100 jaar geleden werd de toenmalige weg tussen Venray en Deurne verhard. In museum De Peelstreek is dit jubileum aangegrepen om een expositie hierover op te zetten en hiermee ook de opening van het nieuwe museumseizoen te koppelen aan dit belangrijke feit. De weg Venray-Deurne als laatste van de verbindingswegen in de gemeente Venray is een beetje voorzien werd van een verharding in de vorm van een basaltsteenslag. En dat was al een hele vooruitgang, want voor die tijd was het met name in de winter was het af en toe meer een modderbaan. Het was dus een helse toer om van Deurne naar Venray te komen of omgekeerd. In de tijd van de verharding bestond het in 1921 gestichte IJsselstein nog helemaal niet. Misschien is de aanleg van de weg in 1916 wel een opmaat geweest tot de stichting van het dorp IJsselstein. Want een van de papieren in de tentoonstelling die berichtte van dat er in 1919 minister van IJsselstein is komen kijken naar de weg Venray-Deurne. Heden ten dagen is de Deurnseweg een zeer belangrijke verbinding tussen de provincies Limburg en Noord-Brabant. Het is de zogenaamde Oost-West-verbinding. In deze contraien zijn we vooral op het westen georiënteerd, richting Brabant. IJsselstein, Venray heeft veel contacten met Deurne, Helmond, Eindhoven. En die verbinding is gewoon heel belangrijk, dus die Deurnseweg is een hartstikke belangrijke weg. De eeuwtijdsverschil is nu enorm te merken. Heel verschillend met nu, ja. Nou is het, wat dat betreft is Venray en Deurne veel dichter bij elkaar gekomen. Als je een stukje buiten Velten bent, dan begint heb je feitelijk het idee, hier begint de Deurnseweg. En vroeger was dat echt vanaf het Rokkerskapelletje ongeveer, waar de bebouwde kom een beetje begon. Voor de toekomst staan er veel plannen klaar om uitgewerkt te worden. De plannen zijn eigenlijk heel concreet. Het grappige of het wrange of het interessante is dat het geld door provinciale staten voor een groot deel al is toegezegd. Dat staat klaar. Alleen je hebt ook de plannen nodig met draagvlak, met uitwerking. En daar zijn we nu volop mee bezig. Dus die plannen worden nu gemaakt. Ik had ook beloofd, als ik de tekeningen heb, dan krijgt het museum ze ook. Maar er wordt nu hard aan gewerkt en we hopen eigenlijk toch wel in de loop van volgend jaar te starten met de werkzaamheden. Op een aantal plekken wordt de Deurnseweg grondig aangepakt. Nou, bij de rotonde van de Blakt, daar komt of een turborotonde of een stoplicht, een VRI. De snelweg wordt aanpassing gedaan. En we zijn natuurlijk aan het kijken of het viaduct bij de Leunseweg, bij de melkfabriek, bij de oude melkfabriek, of we dat viaduct helemaal gaan renoveren of dat het misschien weggehaald wordt, dat daar een rotonde komt te liggen. Nou, dat soort maatregelen allemaal. De tentoonstelling 100 jaar via Venray is op zaterdagmiddagen of op afspraak te bezoeken.